de rimpelingen in de ruimtetijd en alles wat daaronder en daarachter, de witte dwergen. En de tijdvertraging die opkleurde aan zijn hemelcoördinaten daar en tijdens de Endura. Maar laat mij hier niet staan als een bezem in het stof gebroken, want iedere vonk die overspringt, al is het vanuit de sluier van afgedwongen berusting, kan de eerste klank zijn naar de te lang uitgestelde bekentenis. De dochter die de behandeling niet overleefde. Of hoe de zoon. Zijn polsen alleen maar groter worden zag. Ze groeide uit het graf dat hij was en niemand was er om zich over hem te ontfermen. Of hoeveel huizen zuchtend en zwetend wat verlaten. En hoeveel lachen afgestraft, hoeveel lachen uit vernedering. En hoeveel blikken afgewend omdat die ene leugen en daar wil ik zijn. En alle kleuren, één voor één. Maar strijk mijn hand eerst door je haar, omdat uiteindelijk misschien dat ene oog zich niet meer hoeft te verbergen. Waarvoor? Voor welke angst? Vergissing. Misschien een vergissing. Misschien door anderen niet eens opgemerkt. Maar gehuld in een onuitgesproken schaamte die ik wegneem. En wijs ze aan, de kleuren. Rubriceer ze. Onthoud ze, schrijf ze op. En deel ze uit aan de misdeelden. De hoogvaardigen, maar ook aan de kleinere monteurtjes. Met hun plunje, hun boutjes, hun proviant ontfutseld aan de vrije markt. En hun voor menigeen al te opdringerige bescheidenheid van hun zweet. En daar wil ik zijn, want zonder. En laat de regen dan maar stromen. Hij weet niet wat je ziet. Dus laat hem dansen als een kalf in het groen. Nieuw voor hem neer. Misschien ben jij dat ook. De dienstrond, het mildvuur, het remgeld. En uiteindelijk het fresco. En ik lik je. Ik lik het eerste trillen van een vermoeden. Het eerste rillen van een verwachting dat ooit ergens, waarom niet hier? Of naast je. Iets niet alleen maar afwacht. Zoals die vrouw uit Athene, een hoer. Die man uit Amerika, een soldaat, het kind, een meisje. En hij ziet het niet. Of later op die tweede man, ook het soldaat, ook uit Amerika. Hij drinkt. Hij slaat het kind. Hij slaat de vrouw. Maar terug naar Athene kan niet. En Wenen houdt erg ontoeschietelijk de tanden op elkaar. Dus waarom niet de vlucht naar voren? Of in een eerdere oorlog, die noodlanding op open zee. Urine, je enige kameraad. Dus wat helpt het dat je ooit vuurtjes hebt gestookt, verkenner bent geweest? Als je dacht dat niemand keek, oog in oog met de bedriegelijke branding, dekmantel voor welke monsters, of jij, gekluisterd aan de televisie, verlamd door de gillende beelden die jou alleen maar willen zeggen, achter je. En daar wil ik dan zijn. En vang je op. Wanneer je moe en niets begrepen, je laatste restje vrije wil je geloven, achterover dwarrelt in een meer van schimmen, nevels. Ze kussen wel, maar ze smaken niet. Wat je hoort in de rodeo van het slapen willen is de roffel van dat ene steeds herhaalde bidden waarmee ik alles, ook de fouten in het weefsel, de knopen in de conversaties in een op jou na lege kamer, terug wil geven, wil herstellen, wil doen opgaan in iets dat afgemat, maar ongeclausureerd in zichzelf besloten ligt te spinnen. En laat mij dan maar dat spinnen zijn. Als ik verder niets, want verder is er niets en zonder